En toen kwam een of andere kerel, die kwam helemaal dat ik omlaag moest. En omdat hij van de eiland komt, bepaalt hij dat en zo. Goedemorgen, het is weer een nieuwe dag en vandaag gaan wij naar Nusa Penida toe. We zijn nu weer terug in het hostel waar we begonnen zijn. We gaan nu onze scootertjes terugbrengen, taxietje bestellen en dan naar de ferry toe gaan. We willen wel een beetje tempo maken, maar we willen vandaag niet weer de hele dag kwijt zijn aan reizen. Dus ik heb genoeg gepraat, laten we gaan. Nou, dit is dus onze shuttle naar de ferry en dan gaan we met de ferry naar Nusa... Hoe noem je dat alweer? Lemongan. Maar ja, het is best wel chill, want daar wou eens meer geld. En dan vertrokken ze pas om 2 uur en deze vertrekt om 11 uur. Wat nou is, dus let's go jongens. Ook te wachten, hè? En dat hij maar snel komt, want ik wil eigenlijk hier weg. Nou jongens, we zijn aangekomen op Nusa Lembongan. We zitten nu op het hoogste punt van het eiland. En aan die zijde zie je Nusa Penida. Beide eilanden zijn eigenlijk, heb ik het gevoel, meer van die chillplek eilanden. Weet je wel, dat je echt gewoon even lekker een drankje bestelt en een paar mooie Instagram fotootjes maakt. Maar los van dat heb ik nog niet heel veel avontuur gezien. En wij komen meestal eigenlijk voor het avontuur. Nou, we gaan zo meteen weer terug naar beneden. Dat pad is trouwens echt hels. En als we beneden zijn, dan gaan we even bij zo'n barretje zitten. En dan hebben ze allemaal van die schommeltjes en zo. Je kent het wel. Echt zo'n Instagram famous spot om even je drankje te doen. Oh ja, vergeet ons natuurlijk trouwens over Instagram gesproken niet even te volgen op... Vergeet ons trouwens ook... wat is het nou eigenlijk? Vergeet ons trouwens niet even. Dan zeg je dus in... Wacht. Wat is het nou? Volg ons ook even op Instagram. Oh ja, volg ons even ook. Die gaat er gewoon in. Vergeet ons even niet te volgen op Instagram. Ja, dat klinkt zo kut. Volg ons gewoon even op Instagram en laat even weten wat we kunnen doen in Nieuw-Zeeland en Hawaii. Maar tegen die tijd zijn we denk ik al in Hawaii, dus laat weten wat we in Hawaii kunnen doen. Peace out. Shake it up, let's go, oh, this is how it feels to come home. I wake up, shake it up, let's go, oh, right here, right now. I feel good, you know I feel. Oh, die camera slaat op de drone, die is gewoon niet vlieg, wordt gewoon weggewipt. Holy shit. En toen nou blijft hij ook scheef staan. Ja, je ziet hij nou nog steeds scheef? Nee. Oef. Je ziet het niet helemaal goed, maar ja. Ja, het is wel lijp. De camera, niet ja, die had, camera niet had eigenlijk naar onder moeten richten. Maar je ziet wel dat hij door splash on your bitch with the water, dat zie je wel. Nou, zoals jullie ook hebben gezien, die klis waar we net waren, daar waren de golven ook gewoon veel te hoog. Het was gewoon echt... lijp harde golf die tegen de rotsen aan smashte. Ja, dan kan je er natuurlijk niet vanaf springen. Dus toen dachten we van ja, we gaan nog even verder zoeken. We geven de hoop nog niet op. Toen kwamen we bij een plek aan. Dat was een restaurant. En dan zagen we gewoon wat duikplatformen. En dan dacht ik van oh, chill, chill. Dus we lopen daar naar beneden. Moest je daar 50.000 voor betalen, wil je er één keertje vanaf springen. Ja, dat noemen wij gewoon oplichting. In Nederland is dat gewoon oplichting. Oh, en Niels wou ze ook al oplichten. Gewoon per keer. 50.000 per keer. Weet je wat omgerekend in euro is? 3 euro. Maar dat is veel te veel hier in het land. Daar kan je dus bijna van op en neer naar het eiland toe. Een dikke friet speciaal en een burger. Ja, zeker. We staan hier bij een brug en we hebben net wat cliffspots bekeken. Maar ja, de zee was toen erg ruig en het begint nu wel een beetje rustiger te worden omdat het tegen de avond is. Maar hier hebben we zoals je ziet ook een hele mooie brug. En ik wil kijken of we daar af kunnen springen, maar we hebben één probleem. We weten dat het eigenlijk niet zo diep is. Dus ik ben er eigenlijk bang voor. Dus wat we gaan doen is we gaan kijken hoe diep het is. Maar stel voor dat het echt diep genoeg is, dan kunnen we gewoon van deze brug afspringen. Nou, ik ben van plan om hier naar boven te klimmen. Het valt op zich wel mee maar hoe hoog het is, maar je wilt niet aan die landen, snap je? Het water is ondiep. En ja, deze kan niet echt in mijn mond stoppen ofzo. Dus het is wel vervelend klimmen, maar ik ga het gewoon doen. Rob kan met de drone vliegen. Dus ja, kan wel vet worden. Ja, ik was net al helemaal onderaan. Ik zat nog helemaal niet zo hoog. Het kwam een of andere kerel, die kwam helemaal dat ik omlaag moest. En omdat hij van de eiland komt, bepaalt hij dat en zo. Till, ja. You was hij. Hi, Bon, ja. Yeah. Not lifting you. There. Hier dan. Yo. What the fuck, ga daar gewoon erin klimmen hoor. Maar ik ga wel even aan de andere kant. Want ik zie ook al dat hier een camera hangt aan deze kant.
Dus dan doe ik het gewoon lekker even aan de andere kant. En dan gaat Rob even vette drone shots maken en dan zien het wel. Nou, de lokale bevolking is aan deze kant al een stuk minder. En de scheidjong die is weg. Dus laten we maar even een klein kijkje nemen boven. Zorg even dat je een duimpje omhoog doet als je deze video's vet vindt. Ik zit inmiddels weer op bed en ik ben even alle beelden aan het overzetten. Morgen zijn we er gewoon weer met een gloednieuwe video. Zorg dat je blijft checken, jongens. En volg ons ook eventjes zeker op Instagram. Want dan ben je echt up-to-date van wat we nu, echt nu, letterlijk nu doen. Dus ga meteen naar Instagram in het linkje in de beschrijving. En dan zien we jullie morgen weer. Maat, wij zitten hier in de boom. En er zit hier een aap boven ons en die zit fucking dominant te doen. Want het is hier al niet zo benauwd, jongens. Dat willen jullie niet weten. Ja.